Ik ben Leo Koenen. Ik ben inmiddels 64 jaar, gepensioneerd, vader van 3 kinderen, 6 kleinkinderen. En beroepshalve was ik leraar Nederlands. De laatste 10 jaar Nederlands gegeven aan niet-Nederlandstaligen in Hartje Brussel. Bijna 10 jaar geleden vond men heel toevallig een tumor op de staart van mijn pancreas. Bleek een neuroendocrine tumor te zijn. Door het feit dat hij op de staart zat, was hij opereerbaar. De tumor was vergroeid met mijn milt, dus mijn milt is er ook uitgegaan. En ik had ook een bijnier die aangetast was, die is er ook uit. Ik had uitzaaiingen op de lever, dus een leverkwap heeft men ook moeten wegnemen. Ondanks die chirurgische ingrepen blijft die kanker actief. Dus die blijft uitzaaiingen produceren en meer bepaald in mijn lever. En om die tegen te gaan heb ik al een 7-tal soorten behandeling ondergaan. Dat gaat van inspuitingen over dagelijkse chemopilletjes. En op dit ogenblik onderga ik een nucleaire behandeling. Een nucleaire stof, radioactieve stof, wordt samen met een eiwit ingespoten. Dat eiwit bindt zich met kankercellen en de nucleaire stof gaat de kankercel van binnenuit vernietigen. Wat de medicatie betreft krijg ik op dit ogenblik medicatie waarvan wel sprake was 10 jaar geleden, maar nog eerder in een experimenteel stadium en waarbij dat men nu de laatste jaren toch wel effectief de positieve resultaten van merkt. Je merkt dat vooral aan je fysieke paraatheid, aan je alertheid, aan je rustige geest, zal ik maar zeggen, dat de medicatie aanslaat. Ja, soms voel ik mij goed, soms voel ik mij minder goed. In 2017 gaan we doen wat we in 2016 hebben moeten uitstellen. Lut en ik, mijn echtgenote, wij gaan van Burgos naar Valencia fietsen. Dat is ongeveer 850 kilometer. We willen dat in 10 dagen doen. En we kijken er allebei zeer naar uit.